69% van alle content die gemaakt wordt, doet niets. In sommige sectoren ligt zelfs 80% van de gemaakte content stof te verzamelen op de blog- of inspiratiepagina van een website. Hallo, mijn naam is Koen Den Olf en dit is de Fat 5, de vlog over content marketing. Laat me duidelijk zijn, alles begint met de kwaliteit van je content. Relevant, uniek en goed gemaakt. Maar als je een specifiek en voldoende groot publiek nu wil bereiken, moet je ook inzetten op actieve contentdistributie. In deze editie geef ik jou aan de hand van projecten van de Fat Lady 5 tips om met distributie en promotie meer te halen uit je content. Abonneren op deze vlog kan via defat5.be. Let's go! Wil je het hero, hub, hygiene of top of funnel, middle of funnel en bottom of funnel noemen? Het maakt niet uit. Feit is dat je je publiek in de eerste plaats moet benaderen met content die hen aanspreekt. En dat zal niet gaan over jouw product of diensten. Verkoop je bijvoorbeeld zonnepanelen, dan zal je het eerst hebben over energie besparen. En vervolgens kan je geïnteresseerden leiden naar content die lager in de funnel ligt en dichter bij een vorm van conversie. De UGent bouwde zo'n traject om studiekiezers dat zijn laatstejaars in de middelbare school een meer doordachte keuze te laten maken. Omdat niet ieders keuzeproces op dezelfde manier verloopt, moet je die funnels het hele jaar doorvoeden met de juiste content. Top of funnel serveren we hier Studentenklap, een videoreeks over het studentenleven, verspreid via TikTok, Instagram en Facebook. In de consideration fase brengen we artikels over het studentenleven specifiek aan de UGent. Denk aan content over studentenverenigingen of inspirerende content over opleidingen. En in de conversion fase bieden we heel concrete info aan, zoals waar vind ik een kot, kan ik ergens een fiets huren en hoeveel kost studeren. Op die manier leiden we studiekiezers stap voor stap tot het maken van de juiste studiekeuze. Voor farmabedrijf Takeda bouwden we een content hub, waar patiënten met de ziekte van Crohn en colitis ulcerosa zich kunnen informeren en verhalen lezen van lotgenoten. Maar hoe krijg je publiek op zo'n nieuw platform? Er zijn immers geen databases van patiënten. Dus gebruikten we de patiëntenverenigingen en Facebook om bezoekers naar ons platform te krijgen. Ondanks de heel betrokken community die zich ondertussen op Facebook heeft gevormd, hadden we snel door dat we vooral moesten investeren in een eigen publiek. Via nieuwsbriefinschrijvingen bouwden we aan een eigen database. En nu wordt alle nieuwe content aangejaagd via traffic posts op Facebook, de nieuwsbrief en onze ambassadors. Influencers misbruiken klinkt heel negatief, maar we gebruiken hen wel om zoveel mogelijk mensen naar onze eigen platformen te krijgen. Met DNS Belgium werken we aan een campagne over cybersecurity. Daarin willen we jongeren van 14 tot 18 jaar bewust maken van de gevaren van phishing, money muling en onveilige paswoorden. We werken hiervoor samen met 2 influencers en communiceren via TikTok en Instagram. Zij maakten de content en distribueren ze via hun eigen kanalen. Bij de Franstalige influencer Vidal maken we daarnaast gebruik van Spark Ads op TikTok en branded content op Instagram, waardoor we de video van de influencer zelf ook paid kunnen promoten via de account van DNS Belgium. Ik zie nog te veel content verschijnen die breinloos wordt overgenomen op Facebook, Instagram, Twitter en TikTok. En ja, dat is niet de bedoeling. Elk kanaal heeft daar eigen publiek en gewoontes. Ja, daar moet je als merk ook rekening mee houden. Voor de UGent maakte onlangs content rond de vele Gentse hellingen. Tussen Quintusberg, de Hoveniersberg, de Jozef Plateaustraat. Hellingen die elke student wel eens vloekend omhoog heeft gefietst. We kozen hier bewust voor een lang traject met aparte content per kanaal. We begonnen met een interactieve poll op verschillende kanalen. En zo warmde ons doelpubliek al een beetje op. Daarna volgden per kanaal verschillende teasers die naar een centrale landingspagina met de volledige video leiden. Naast de volledige video vonden UGenters op die landingspagina ook andere artikels. Hoe je de hellingen vlot omhoog fietst of straffe verhalen
die zich op de Gentse hellingen hebben afgespeeld. En ook die kopie werd qua tone of voice en insteek telkens aangepast aan het juiste kanaal. Met veel trial and error zoeken we dagelijks naar de gouden formule om een post op platformen als LinkedIn viraal te laten gaan. Jaren volstond het om daar een straf inzicht te delen, maar het lijkt wel of we een beetje inzicht moe zijn geworden en we meer en meer interesse hebben in de mens achter het inzicht. We zien wel dat B2B content wat menselijker mag zijn om te scoren. En daarom starten we met de reeks Meet the Fatty. Een carousel op LinkedIn waarin telkens een teamlid van de Fat Lady zich voorstelt. Heel menselijk en ook heel gesmaakt. De engagement rate van 93% zegt alles. Ik ga jou helpen. Stuur mij een bericht als je het gevoel hebt dat te veel van jouw content zijn werk niet doet. Dan kijken we samen wat we kunnen doen. Dit was de Fat 5. Vergeet niet te abonneren via de fat5.be. We zien elkaar volgende maand terug. Ciao.